Present Ponci riva ponci, ende riva ende, sobre kusinta preto, ulanga no sabay ulanda, de papo francés, su mascota de oro, bandera holandés. Ponci riva ponci, ende, sobre kusinta preto, ulanga no sabay Ulanda, de papo francés, su mascota de oro, bandera holandés. Ponci riva ponci, ende, sobre kusinta preto, Ulanda no sabay. Ulanda, de papo francés, su mascota de oro, bandera holandés. Ponci riva ponci, ende, sobre kusinta preto, Ulanda no sabay. No sabay Ulanda, de papo francés, su mascota de oro, bandera holandés. Ponci riva ponci, ende, sobre kusinta preto, Ulanda no sabay. Ulanda no sabay Ulanda, de papo francés, su mascota de oro, bandera holandés. Ponci riva ponci, ende, sobre kusinta preto, Ulanda no sabay. Ulanda no sabay. No sabay Ulanda, de papo francés, su mascota de oro, bandera holandés. Ponci riva ponci, ende, sobre kusinta preto, Ulanda no sabay. Ulanda no sabay.
prinses Beatrix. Hare Excellentie, de gouverneur van Curaçao, mevrouw Lucille George Wout, de heer George. Zijne Excellentie, de minister-president van Curaçao, de heer Ivar Asjes, mevrouw Asjes Prins. De voorzitter der Staten, Marcolino Franco, de mevrouw Franco Wijngaarden. Ministers en statenleden, vertegenwoordigers van de militaire eenheden op Curaçao, consulair vertegenwoordigers van Groot-Brittannië, Frankrijk en de Verenigde Staten, gewezen schutters, dames en heren, bon bini. Ik wil meteen uw aandacht vragen voor de Wilhelmus en de volkslied van Curaçao, bespeeld door de politieharmonie. Feestelijke opening van deze bijzondere expositie. Mijn naam is David Isier en het is mij een grote eer om vandaag uw ceremoniemeester te zijn. Dank Politieharmonie. U zult straks van meer mooie muziek van hun kunnen genieten. Op 10 mei 1940, toen Duitsland ons moederland aanviel, proclameerde gouverneur Wouters meteen de oorlog tegen Duitsland aan. Met deze officiële aankondiging in het openbaar werd Curaçao officieel betrokken bij de Tweede Wereldoorlog. Radio Curom, de oudste radiozender van Curaçao, ik denk dat ze hun 86-jarig bestaan nu vieren, zou op deze bewuste dag ongetwijfeld de proclamatie hebben uitgezonden. Daarom heb ik het genoegen nu de heer Orlando Quales, thans directeur van Radio Curom, uit te nodigen om deze proclamatie voor te lezen. Hoogheid, excellenties, Jean Tour, dames en caballeros, dames en heren. De Tweede Wereldoorlog begon officieel voor Curaçao op 10 mei 1940. Op deze dag tekende gouverneur Wouters, de toenmalige gouverneur van Curaçao, de proclamatie van den 10 mei 1940 betreffende in staat van belegverklaring van het gebiedsdeel Curaçao. Proclamatie 1940, nummer 36, was verschenen in het publicatieblad, werd voorgelezen door de heer Maduro, die sinds de jaren 30 al de distinctie had van de eerste omroeper in Papiamento van de wereld. Hij las het voor in het Nederlands, hij heeft het vertaald zoals de heer Maduro altijd deed, in perfect Papiamento, en heeft het dus in beide talen voorgelezen.
proclamatie luidde: proclamatie van de 10 mei 1940 betreffende in staat van belegverklaring van het gebiedsdeel Curaçao. De gouverneur van Curaçao, gelet op artikel 31 van de Curaçaose staatsregeling, heeft goedgevonden het gebiedsdeel Curaçao met ingang van heden te verklaren in staat van beleg. Deze proclamatie treedt in werking door plaatsing in het publicatieblad met ingang van heden en blijft van kracht totdat de intrekking ervan bij bekendmaking is bepaald. Wordt de vertaling in het papiament voor wat de Nederwindse eilanden betreft in het Engels voor wat betreft de bovenwindse eilanden door aanplakking algemeen bekendgemaakt, getekend de gouverneur van Curaçao. Deze proclamatie leidde tot de publicatie via de radio en in de dagbladen van de volgende 3 bekendmakingen. De eerste bekendmaking had ook als aanhef proclamatie en luidde: proclamatie van den 10 mei 1940. De gouverneur van Curaçao brengt ter kennis van een ieder wien zulks aangaat dat als deel van het koninkrijk ook Curaçao betrokken is in den oorlog met het Duitse Rijk. Doch dat de internationale politieke status van dit gebied overigens dezelfde blijft als voorheen. Het hier gevestigde gezag is besloten en in staat op den bestaande voet van het bewind te blijven waken over de rechtsgebied, zo te land als ter zee. Hulp daartoe zal, van welke zijde ook geboden, als onwelkom worden aangewezen. Betekent de gouverneur van Curaçao, G.J.J. Wouters. Er volgden ook 2 andere bekendmakingen. Eentje gericht naar het gebiedsdeel Curaçao. Algemene bekendmaking. De gouverneur van Curaçao brengt ter kennis van het publiek dat hij bij proclamatie van heden, gelet op artikel 31 van de Curaçaose staatsregeling, het gebiedsdeel Curaçao met ingang van heden in staat van beleg heeft verklaard. Deze proclamatie blijft van kracht totdat de intrekking ervan bij bekendmaking is bepaald. Ook getekend ten 10 mei 1940. En tenslotte een dagorde. Bestemd voor de land- en zeemacht op de eilanden Curaçao en Aruba. Nadat Duitsland zonder voorafgaande waarschuwing Nederland heeft aangevallen, verklaarde Nederland aan Duitsland den oorlog. Als dit gebiedsdeel door den vijand mocht worden aangevallen, reken ik erop dat het hier aanwezige personeel der land- en zeemacht zijn plicht zal kennen dat het zo nodig tot den laatste man en de laatste patroon zal vechten voor de verdediging van koningin en vaderland. Mogen God zegen op onze wapenen rusten. Leven de koningin, leven het vaderland, betekent Willemstad den 10 mei 1940, de gouverneur G.J.J. Wouters. Deze 3 bekendmakingen zijn ook voorgelezen, zowel in het Nederlands als in het papiamento, door de heer Maduro voor Radio Bureau. Dank u, meneer Rolando Quales. Deze expositie die we vandaag gaan bezichtigen is mogelijk gemaakt door een gedreven werkgroep. Mevrouw Michelle Russel-Capriles, voorzitter van de werkgroep Guerra na Curaçao, zal nu het woord aan u richten. Koninklijke Hoogheid, excellenties, dames en heren, goedemorgen. Vandaag is het precies een jaar geleden dat ik samen met mijn dochter Maxime terugkeerde van de Journey to Krakau. Een reis door Nederland, Duitsland en Polen in de sporen van de Tweede Wereldoorlog. Een zeer indrukwekkende belevenis waarin we de toenmalige vijand, de slachtoffers en de helden beter leerden kennen. Het was een confrontatie met racisme en extremisme en de gruwelijkheden waartoe zij kunnen leiden. Het gaf mij een hernieuwde waardering voor de vrijheid waarvan wij mogen genieten.
Gedurende de hele reis, vanaf de voorbereiding tot aan de eindpresentatie, werden we eraan herinnerd door Mr. A, de geschiedenisleraar die de Journey had georganiseerd, dat wij moesten nadenken over bringing it home. Hoe de boodschap die wij mee hadden gekregen over te brengen bij anderen. De studenten hebben dat op talloze manieren gedaan, onder meer door het delen van hun ervaringen door middel van dagboeken, tekeningen, gedichten en films. Als ouders en begeleiders kwamen Fanny, Alberto, Richelien, Martina, Joe en ik op het idee om onze eigen Bringing It Home activity te houden. Te weten, een expositie over de rol van Curaçao tijdens de Tweede Wereldoorlog. We namen contact op met de NAM, Nationaal Archeologisch Antropologisch Memory Management, de Bell Station Blauw, Force 1942, het Nationaal Archief en vrienden van het Nationaal Archief. Ze waren allemaal meteen bereid de handen uit de mouw te steken voor een expositie. Ook vele anderen boden hun raad en collecties aan. Subsidiënten en sponsoren boden financiële ondersteuning. Wij zijn jullie allemaal dankbaar voor uw steun. En samen bieden wij u en de bevolking van Curaçao Guerra na Curaçao, War in Curaçao 1940-1945. Koninklijke Hoogheid Prinses Beatrix, dat u vandaag hier aanwezig bent en de opening van deze expositie wilt verrichten, is een enorme eer voor ons als organisatoren. Maar het is ons inziens vooral een bevestiging dat ons eiland en ons volk trots mag zijn op haar geschiedenis in deze. Velen hebben ons gevraagd waarom de vraagteken en uitroepteken in onze titel. We leggen dat graag uit. Een vraagteken omdat we ons realiseren dat veel mensen en vooral onze jongeren simpelweg niet weten dat wij op Curaçao de oorlog direct hebben ervaren. En een uitroepteken omdat juist dit eiland een cruciale rol heeft gespeeld in de overwinning op de vijand. Een overwinning op racisme en haat en een zegeviering voor de vrijheid. Met Guerra na Curaçao herdenken wij dat het alweer 75 jaar geleden is vanaf 10 mei 1940, toen de oorlog uitbrak voor ons eiland. En 70 jaar sinds haar einde. We vertellen het verhaal van de oorlog op Curaçao met gebruikmaking van objecten, foto's, documenten, audiovisueel materiaal en teksten. Wij zijn ons ervan bewust dat elke expositie, en ook deze, niet alomvattend kan zijn. En wij pretenderen met de presentatie van de tentoonstelling vandaag niet dat de geschiedenis van deze periode nu compleet wordt getoond. Wij melden expliciet dat Guerra na Curaçao een levende expositie is, waarin wij de bezoekers vragen om aanvullingen die we gaandeweg kunnen toevoegen en na afloop vastleggen op de website die zal dienen als een permanente bron van informatie over de Tweede Wereldoorlog op Curaçao. Oftewel een permanente en dynamische expositie. Deze website is vooral belangrijk voor het veiligstellen van kennisoverdracht tussen de generaties die de oorlog hebben meegemaakt en de jongere generaties. Wij trachten het verhaal van allen die nog bereid zijn en in staat zijn te vertellen over deze periode vast te leggen. We willen de diverse informatiebronnen bijeenbrengen zodat geïnteresseerden deze periode kunnen blijven bestuderen. Het is immers een geschiedenis die vergaande veranderingen teweeg heeft gebracht voor ons eiland. Zoals ik al eerder zei, het is een periode waar wij trots op kunnen zijn. Curaçao en haar bewoners hebben het eiland met succes verdedigd en de raffinaderij op volle toeren doen draaien ter bevoorrading van de brandstof voor de geallieerden. Ook hebben wij veel geld en materiaal verzameld voor het moederland en hebben wij onze eilanden zelf geregeerd gedurende deze moeilijke periode. Autonomie en nieuwe verstandhoudingen binnen het Koninkrijk volgden, als ook nieuwe economische mogelijkheden en een versterkt gevoel van eigenwaarde. Naast de fysieke en virtuele tentoonstelling zullen er gedurende de tentoonstellingsperiode ondersteunende evenementen plaatsvinden. Deze activiteiten zijn in nauwe samenhang met de tentoonstelling bedacht en worden zelfstandig door de leden van de werkgroep georganiseerd. In de komende weken worden dan ook verschillende lezingen, film- en vertelavonden, als ook tours langs een voor de periode relevante route georganiseerd.
Zometeen kunt u de expositie gaan bezichtigen. Binnen kunt u het verloop van de oorlog op Curaçao en in de wereld volgen op een tijdslijn. U krijgt inzicht in het dagelijks leven van toen. Onder andere hoe het was om met verduistering te leven en wat voor muziek er tijdens de oorlog gecomponeerd werd. U maakt kennis met de slachtoffers. U kunt zien wie de macht had en hoe de economie in elkaar zat. Maar u zult ook kunnen zien wie ons verdedigd hebben. Permit me to say a few words in English at this point. From the get-go in 1940, the British and French joined the Dutch armed forces in Curaçao and Aruba to defend our people, our coasts, and our refineries. The American troops arrived en masse in 1942 to relieve the Europeans to return to the defense of their own soil. Your unwavering support and dedicated presence ensured the safety of our people and our island. And for this, we sincerely thank you. Merci beaucoup. In de expositie schenken we ook aandacht aan de rol van de schutters van Curaçao. Een groep van meer dan 3000 lokale jonge mannen die in militaire dienst traden tijdens de Tweede Wereldoorlog. Om onder leiding van de Nederlandse officieren ons eiland te verdedigen. Mannen die voorheen geen militaire training hadden en zeer waarschijnlijk nooit hadden gedroomd om soldaat te worden, maar desondanks met veel animo en toewijding ons veilig hebben weten te houden. Vandaag hebben we de eer om een aantal schutters hier in ons midden te hebben. Een woord van dank gericht aan u. Nós te agradecemos para tudo o qual vos fazem para ter peligro fora de nos costas, para proteger-nos esforço na ajuda aliado nan, e gana ajuda aliado nan gana guerra e para salvaguardar nos liberdade. Dank die coração. Mag ik u vragen om samen met mij deze heldhaftige heren een applaus te geven? Dank u. Mede namens de leden van onze werkgroep dank ik u allen voor uw aanwezigheid vanochtend. Het doet ons goed om u allen hier te zien. Dank u, Michel. Ik neem ook de vrijheid om namens het volk van Curaçao, de werkgroep Guerra Curaçao, War in Curaçao, van harte te bedanken dat wij mogen leren en genieten van deze tentoonstelling. Ik vraag nu de aandacht voor een toespraak van minister-president Asjes. De werkgroep Guerra Curaçao is dankbaar voor de enorme steun die zij heeft mogen ontvangen van de minister-president van Curaçao en de regering van Curaçao. Koninklijke Hoogheid, excellenties, dames en heren. Bon dia. Allereerst wil ik prinses Beatrix namens onze bevolking en regering van Curaçao van harte welkom heten op Dushi Curaçao. De komende maanden worden de schijnwerpers gericht op de rol van Curaçao in de Tweede Wereldoorlog. Niet alleen met deze tentoonstelling. Er worden ook lezingen, filmavonden en rondleidingen gegeven. De regering van Curaçao ondersteunt dit initiatief van harte. Curaçao kan trots zijn op haar rol in de Tweede Wereldoorlog en kan dat uitdragen voor onze gemeenschap en anderen. Ook dit is nation building, oftewel natievorming. Toen Nederland in mei 1940 werd bezet en gouverneur Wouters hier de oorlogsprogrammatie uitvaardigden, lagen Britse militairen al voor de kust
om de verdediging van Curaçao te verstevigen. 20 maanden later werden ze afgelost door een eerste lichting van 1400 Amerikaanse militairen, die hier de gehele oorlogsperiode bleven. Daarmee erkenden zij het enorme strategische belang van Curaçao en dat belang had allereerst te maken met de raffinaderij. Recent onderzoek haalt aan dat zonder de Antilliaanse brandstof de bevrijding van Europa door de westerse geallieerden waarschijnlijk een jaar later zou hebben plaatsgevonden. In mei 1940 waren 5.951 personen, waarvan 2.115 van Antilliaanse afkomst, werkzaam bij de raffinaderij op Curaçao. Met hun arbeid en inzet hebben zij de raffinageprocessen uitgevoerd. Zij hebben het leeuwendeel van de brandstof voor de geallieerden geproduceerd en hebben daarmee bijgedragen aan de mobiliteit van de oorlogsmachine en uiteindelijk aan de bevrijding van Europa. Hiervoor heeft Curaçao onder vuur geleden. Duitse onderzeeboten zetten vanaf februari 1942 rechtstreekse aanvallen in op de raffinaderij en torpedeerden de olietankers. We herdenken de vele oorlogsslachtoffers, waarvan een groot deel is omgekomen op zee door Duitse torpedo-aanvallen op de tankers. Ze worden vandaag hier wederom geëerd. Koninklijke Hoogheid, excellenties, dames en heren. Meer aandacht voor de rol van Curaçao tijdens de Tweede Wereldoorlog is volkomen terecht. Curaçao heeft een cruciale rol gespeeld voor de geallieerden. Vanaf maart 1942 was Curaçao samen met Suriname als enig onbezette deel van het Koninkrijk overgebleven. Het vrije territorium van Curaçao heeft kunnen dienen als vestigingsplaats van grote Nederlandse bedrijven die daarmee confiscatie voorkwamen en hun bedrijfsvoering konden continueren. Het vrije Curaçao kon tevens dienen als schuilplaats voor Europese Joodse vluchtelingen die hier met diverse boten aankwamen. Ook dit is een thema van de tentoonstelling die u zo meteen kunt zien. Koninklijke Hoogheid, toen uw vader in oktober 1942 een bezoek bracht aan Curaçao, was dat tevens om hier geld in te zamelen voor oorlogsvliegtuigen, oftewel Spitfires, die de bevrijding van Nederland moesten bespoedigen. Zijn initiatief heeft geleid tot het allereerste Prins Bernhard Fonds, dat hier op Curaçao als oorlogfonds diende en waar na de oorlog het Cultuurfonds is uitgegroeid. De oorlog tenslotte heeft bij de geallieerden geleid tot de bezinning over de vraag: welke idealen vechten we eigenlijk voor? Een vraag die voor Curaçao van cruciaal belang werd. De visie van de wereld na de oorlog, uitgesproken door de Amerikaanse president Roosevelt en de Britse premier Churchill in de Atlantic Charter, was een wereld van soevereine staten, zelfbesturende gebieden, zelfbeschikkingsrecht en representatief bestuur. Het diende als de terms of reference waarmee de architecten van ons Koninkrijksstatuut aan het werk gingen. De nieuwe idealen van de geallieerden werden weerspiegeld in de befaamde radiorede van koningin Wilhelmina en zijn na de oorlog in de hoogste wet van het Koninkrijk vastgelegd. Hier op Curaçao zijn die idealen in beton gegoten, in ons statuut of autonomiemonument. Steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan. Koninklijke Hoogheid, excellenties, dames en heren, de tentoonstelling die u zo meteen kunt zien en die zo meteen geopend zal worden, die zullen nog veel meer thema's laten zien, van interneringskampen tot oorlogshelden. Ik nodig u en ieder kind van Curaçao uit deze expositie te bezichtigen en feliciteer de initiatiefnemers met dit fantastische initiatief. Mashadanki.
Hartje dank, minister-president. Vanaf 28 juli 1940 tot 1945 hield koningin Wilhelmina regelmatig toespraken voor Radio Oranje vanuit Londen, waar zij woonde tijdens de bezetting van Nederland. Op 10 mei 1941 richt ze zich aan de inwoners van onder andere Curaçao en spreekt zij gevoelens van dank en waardering uit voor onze offers en hulp voor de bevrijding van Nederland. Maar wellicht is haar bekendste rede met betrekking tot onze eilanden die van 7 december 1942, waarin zij een belofte doet aan ons volk om na de oorlog te komen tot nieuwe verstandhoudingen binnen het Koninkrijk. Ik nodig u uit om nu mee te luisteren naar La Reina Wilhelmina. In vroegere radioredens kondigde ik reeds aan dat het in mijn bedoeling ligt na de bevrijding de gelegenheid te scheppen om gezamenlijk te overleggen over een voor de veranderde omstandigheden passende bouw van het Koninkrijk en zijn delen. De daartoe bijeengeroepen Rijksconferentie werd in een regeringsverklaring van 27 januari 1942 nader omschreven. Deze conferentie, waarin vooraanstaande vertegenwoordigers van de 3 overzeese delen van het Koninkrijk met die van Nederland aan een ronde tafel zullen samenkomen, werd in de toen nog vrije gebiedsdelen Nederlands-Indië, Suriname en Curaçao reeds voorbereid. Een op die grondslag gevestigde rijkseenheid stuurt aan op de verwezenlijking van het doel waarvoor de Verenigde Naties strijden, zoals dit onder meer in het Atlantic Charter is belichaamd en waarmee wij aanstonds konden instemmen, omdat het de grondslagen bevat van onze eigen opvatting van recht en vrijheid, waarvoor wij in de loop der geschiedenis goed en bloed geofferd hebben. Ik stel mij voor, zonder vooruit te lopen op de adviezen der Rijksconferentie, dat zij zich richten zullen op een rijksverband, waarin Nederland, Indonesië, Suriname en Curaçao tezamen deel zullen hebben. Terwijl zij ieder op zichzelf de eigen inwendige aangelegenheden in zelfstandigheid en steunend op eigen kracht, doch met een wil elkander bij te staan, zullen behartigen. Ik meen dat zulke zelfstandigheid en samenwerking aan het Rijk en zijn delen de kracht kunnen geven